denk dat we maar gaan shoppen. Ja, dat is altijd een goed plan. Ja. Shoppen is altijd goed. Dus, welkom bij onze winkel. Ja, dankjewel. Waar komt je passie van paarden vandaan? Mijn passie voor paarden, dat is eigenlijk een goede vraag. Ik weet het eigenlijk niet, ik ben er niet mee opgegroeid. Alleen op een gegeven moment, doordat mijn zus ging het ook proberen. En ik weet nog vanaf het eerste moment, ook al vond ik het heel eng. Ik kon aan niks anders meer denken en iedereen zei stop nou eens met praten over die paarden. Dus ik denk dat het gewoon ontstaan is door de paarden zelf. Oh, wat Ja. grappig. Ja. En nu kan ik niet meer zonder. Nooit meer. Oh. Kijk, deze heb ik ook. Ja, dat is een van mijn lievelingsbroeken. Oké. Heel goed, heel goed. Misschien neem ik er straks nog eentje mee. Misschien doe ik dat nu gelijk. Even kijken. Deze heb ik nog niet. Kan ik die gewoon meenemen? Ja, zeker. Nou ja, meenemen, maar... Zeker. Top. Dat is 1. En je hebt een specifieke manier van het trainen van paarden. Ja. Waar komt die passie vandaan? Nou, ik had mijn eerste pony die ik nog steeds heb, die is heel lief, maar die was niet het makkelijkste in het begin met mij. Dus ik moest op een gegeven moment wel leren anders met haar te doen. Dus ik moest echt naar haar luisteren en proberen er samen uit te komen, anders dan ging het gewoon niet goed. Ja. Wat ik toen heel lastig vond, maar nu heel dankbaar voor ben. Want ik denk, zolang je op het positieve focust en je merkt dat het paard het echt super leuk vindt om te doen en steeds meer dingen gaat aanbieden en zich open gaat stellen, dan is veel meer waard dan alles dan ook. Dus het is niet altijd makkelijk en het duurt soms best wel wat langer, maar het is wel echt wel heel bijzonder voor mij. Oké. Ja. Dus soms als je moeilijke momenten hebt, is het niet altijd iets slechts. Nee. Als je er probeert uit te komen. Wat zijn volgens jou dan de eigenschappen van een goede paardentrainer? Ik denk altijd proberen jezelf te willen verbeteren. Ja. Want natuurlijk, we zijn niet allemaal perfect en het gaat niet altijd goed, maar wel proberen te kijken hoe kan ik het beter doen. Hoe kan ik zorgen dat het paard het leuk heeft en of je dan nou een perfecte pirouette doet, alleen maar lekker in het bos rijdt, dat maakt dan niet uit, zolang je maar zorgt dat je paard er de zin aan heeft en dat je merkt dat hij dus mee wil doen. Je hebt een indrukwekkende carrière opgebouwd. Wat zijn nou echt je dankjewel. hoogtepunten? Voor mij is het nog steeds zo gek dat ik alle dingen doe die ik mag doen. Dus het is nog steeds echt mijn hele passie en ik ben blij dat ik het mag delen met mijn paarden. Dus thuis zijn met ze is natuurlijk heel lekker. Maar degene wat ik echt wel heel mooi vind is dat ik de show heb gedaan onder de Eiffeltoren. Dus dan kwam ik met Macho, mijn Shetlander, die ik ooit heb gekregen, omdat die anders die was een beetje verwaarloosd. En dat we toen onder de Eiffeltoren stonden was wel heel cool. Oh ja, dat is Ja. wel echt super vet. En dat ik mijn Mary nog steeds heb, mijn eerste pony. Oh, Ze is nu 30 en ze is nog steeds bij mij. echt dus, al best wel oud. ja, maar ze doet het nog heel goed. Mooi zo. Oké, eens kijken, de caps. De caps. Cap, een zwarte cap. Dus dan moet ik een keer voor groen gaan. Ja, groen of rood. Ik heb eigenlijk nog nooit de kaskop gehad ook. Kan ik er één keer proberen, gauw tussendoor? Ja. Deze is helemaal zwart. Maar je hebt niet zo'n grote capmaat, denk ik. 57, is dat groot? Dat valt wel mee. Nee, Oké. dat is gemiddeld. Oké, want met Dit caps is is dat zo moeilijk, dan moet je echt passen. Ja. Deze is mooi Dit groot. is echt heel groot. Kijk maar. Dan ben ik een champignon. Nu ben ik een champignon. Wacht, deze vind ik ook wel mooi. Dan kun je weer bij passende laarzen nemen. Ja. Ja, die is van Cavaleria. Ja, die is ook wel mooi. Hele gaaf. Goed om Netjes. over na te denken. Je bent ook erg actief op YouTube. Ja. Wat vind je nou het leukste om video's over te maken? Het leukste ten eerste van YouTube vind ik dat de community die daarop is, die zijn echt heel betrokken. Want natuurlijk op andere social media plekken doe je maar hele korte, snelle video's. En Ja. daar is het echt gewoon, je kunt echt het hele verhaal vertellen of wat er aan de hand is in je leven op dat moment. En dat mensen dan ook hun verhaal kunnen delen, vind ik heel leuk. En ik vind eigenlijk het leukste gewoon nog een soort grappige, luchtige video's. Ja. Dus gewoon lekker met je paarden gekke dingen doen. Laatst heb ik nog weer een zwembad opgezet en dan ga je met het paard in. En dat soort dingen vind ik wel heel leuk. Nou ja, Ja. dat is inderdaad echt heel leuk. Wat is nou voor mannen hier het populairste? Ik denk toch wel Cavaleria Toscana. Ja? Ja. Ja. Deze is ook wel heel mooi. Ja, dit is Riders Jean. Een onderdeel van Cavaleria Toscana. Ik vind zwart altijd fijn om te hebben. Het is makkelijk, kun je overal bij doen. Ja, dat scheelt inderdaad. De goede maat. Welke maat heb je nodig? S denk ik of M. Nu is alles steeds meer wijder, toch? Dus nu kan ik ook Ja. een M. Ja. Je past weer bij de blauwe broek. Ja. Denk ik. Hier hebben we ook nog handschoenen. Want ik heb nooit genoeg handschoenen.
Ik rij wedstrijden, ik werk eigenlijk altijd met handschoenen, want ik Ja. vind het altijd fijn, ook als ik gewoon grondwerk doe of loswerk. Ik heb altijd handschoenen aan. Ja, en welke kleur wil je? Zwart? Zwart, Blauw. bruin en grijs. Zo. Deze voel ik wel fijn. Een andere maat, maar... Oké, dan neem ik deze ook. En nog zwarte dan. Deze zijn lekker licht voor de zomer, Ja. denk ik. Het zijn hele fijne handschoenen. Lijkt me een goede maat. Oké, top. Top. Zijn die dingen populair? Want die zie ik nou echt overal, die paarden. En Ja. de stokpaardjes. En... Ja, stokpaardjes staan aan de andere kant. Misschien moet ik die ooit ook maar eens maken. Een stal. Kijk. En hier hebben we nog een assortiment aan stokpaarden. Het gaat een beetje snel. Ja, Dus, hè? ja, het gaat echt bizar snel. Lijkt Zelfs hindernissen. me... Oh ja. Lijkt me leuk om er eentje van macho te maken. Ja. Zullen we een race doen? Wie? Oh. Dat is voor later. Als je hier straks ooit bent, dan kun je meekijken naar de race. Wat zijn je specifieke toekomstplannen nog? Heb je nog plannen? Ja, ik denk, want ik ben gewoon heel blij met wat ik doe, dus ik Ja. ben daar super dankbaar voor. Maar ik vind de shows super leuk om te doen, dus vooral de shows op muziek. Ik doe heel veel demonstraties, maar nu steeds meer shows, echt een nummer wat je hebt gemaakt met mooie lichten en dat soort Ja. dingen. Dus ik hoop dat steeds meer te doen en ook met wat meer paarden. Ja. En met mijn eigen merk naar Lanta om daar steeds meer producten en hoofdstellen Ja. in te maken. En dat het bidloos rijden gewoon steeds meer normaal wordt tussen Ja. de normale sport, zeg maar. Ja. Dus dat is wel een beetje het doel. Nog meer. Fuck. Die gaat ook mee. Als er een ding is in de paardenwereld wat je nog zou willen veranderen, wat zou dat dan zijn? Dat is een hele goede vraag. Ik denk het belangrijkste dat iedereen iets meer samen gaat. Dus niet, je hebt nu heel vaak ene kamp tegen het andere kamp. Ja. En ik denk dat het mooi zou zijn als je gewoon open staat om naar elkaar te luisteren. Hetzelfde als een klein voorbeeld bid en bidloos bijvoorbeeld. Ja. Dat is heel vaak één of het ander, terwijl ik denk dat het heel mooi samen moet kunnen. En natuurlijk dat we gewoon altijd het beste voor de paarden willen. Ja. Ja. En we zijn nu bij de dekjesband aangekomen. Heel gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Oh god. Wat is jouw favoriete set om mee te rijden? Het is maar net hoe ik wakker word, maar ik heb heel veel spullen van Tommy. Ja. Daar ben ik heel blij mee. Die passen overal mooi bij, zijn elegant en kun je overal alles bij dragen. Ja. Verder vind ik van Lemieux ook de dekjes en de pasvorm ook heel fijn. Ja. Dus soms ga ik voor de kleuren zoals dit. Ja, Dat is heel mooi. Wel heel mooi, maar soms ga ik ook gewoon voor zoals dit. En dat vind ik ook een fijne stof. Omdat je natuurlijk super actief bent op social media, hoe kom je elke keer weer bij nieuwe content? Hoe bedenk je dat? Soms, zeg maar, soms het leven gebeurt natuurlijk, dus daar kun je het mooi in mee laten nemen. Ik probeer altijd gewoon veel te delen wat er op dat moment gebeurt. En de paarden geven je altijd weer wat anders iedere dag. En af en toe, als ik aan het douchen ben of zo, dan kom ik in één keer met een idee op. En dan maak ik volgens weer een gek filmpje of wat dan ook. Zoals laatst met de pony was hij als een soort van in de wachtkamer, al bij de dokter voor een supplement. Dat soort dingen. En verder vind ik het gewoon heel mooi om de dingen waar ik mee train, dus zeg maar, het Ja. grondwerk als de paarden weer nieuwe dingen doen, daar gewoon mooi mee te filmen. Nou, leuk. Maar het is niet altijd makkelijk. Nee, dat geloof ik. Ik denk een mooie zwarte chique mee. Ja. Dat heb ik nog nooit zo gezien. Nee, gaaf hè? Ja, heel mooi. En ik zag nog een kleur deze, die heb ik ook nog. Oh wacht, kijk dit. Nou, dan ga ik voor deze. Denk ik. Ik heb ook nog wel een springzadel ergens liggen, dus dan kan die daar wel Ja, bij. ja. En we hebben nog een vraag van een volger. Voor welk paard ben je het meest dankbaar? Ja, dat vind ik altijd. Ik weet niet van binnen wel welke, alleen ik vind het altijd een beetje Ja. naar om te zeggen. Maar dan toch Andorra, mijn eerste pony. Ja. Want zij heeft mij, we hebben gewoon een hele speciale band en zij heeft mij alles gegeven eigenlijk en geleerd. En, maar ieder paard wie je langer hebt, des te meer je dichter bij elkaar komt. Want ik Ja. denk wel, hoeveel tijd je met elkaar doorbrengt, is het allerbelangrijkste. Ja. Als je elkaar goed wil leren kennen of een mooie band kan ontwikkelen, zelfs als dingen moeilijk gaan, zolang Ja. je maar veel tijd doorbrengt. Dan, Ja. Dus al mijn andere paarden die ik daarna heb gekregen worden iedere dag ook weer specialer. Ja. Maar voor nu is het wel echt En dat is Andorra. dus dan ook je eerste echte paard geweest? Ja, klopt. Dus Oké. daar heb ik een paar jaar voor moeten
smeken. Ja. En dan heb ik nog heel veel geluk gehad natuurlijk dat ik een pony kreeg. En Ja. zij is de allereerste. Oké. En nog steeds. Ik neem gelijk een borstel voor haar mee, denk Ja. ik. Want zij... Wil je een zachte of een iets hardere? Nou, dit vindt ze fijn voor de hoofd. Heel zacht en buigbaar. Ja. Oh, wacht. Deze vindt ze ook altijd lekker. Zij is ook degene die het meeste geniet van borstelen. Dus dan nog een middelborstel. Ja, misschien deze. Oh ja, die ziet er ook wel mooi uit met het hout. Ja. Ja, goed gekeurd. Had je al eerder van de Hypostore gehoord? En wat is je ervaring met de Hypostore? Zeker, ik denk dat de meeste mensen wel van Hypostore hebben gehoord. Volgens mij is het echt de mooiste winkel, zeker ook in Nederland met de paardenspullen. En altijd een hele goede ervaring over gehoord en jullie hebben gewoon superveel keuze. En eigenlijk iets waar ik ook super trots en dankbaar voor ben, is dat jullie de allereerste winkel zijn van mijn producten. Ja. Ik heb de Nalanta producten, zoals bitloze hoofdstellen, nekropes, grondwerkdingen, de backpads. En jullie zijn echt de allereerste wie ze ook verkopen, dus Ja. super spannend, maar echt heel leuk. Ja. En hier hangen ze. Ja. Wel cool, ik heb het nog niet gezien. Ik heb ze nog niet zien hangen. Ja, dus de nekhoops, de voedseltasjes, de backpads Ja. en de hoofdstellen. Dus wil je ze in het echt kunnen voelen en kijken, dan kun je zeker naar Hypostore. Ja. Ik heb nog een klein beetje plek in mijn mandje. Ja. En dit heb ik eigenlijk nog nooit gezien, dus ik ben heel benieuwd. Ik heb één paard die pakt echt alles vast. Oh, echt? Dus misschien is dit een goede oplossing. Ja, er zijn allemaal verschillende smaken. Er is ook vrolijkheid. Oké, Dit is naturel. misschien heeft dat paard iets meer relax nodig. Oké, ik ben benieuwd. Ja. Oké, die gaat ook mee. Maar ik denk dat mijn mandje aardig vol zit. Ja. Laten we naar de Misschien, kassa gaan. Je hebt goed je best gedaan. Oké, nou het leuke deel. Ja. Zo, Vond je het leuk bij ons in de winkel? heel leuk. Maar heel veel keus. Maar dat is heel goed. Je wil altijd ergens heen komen. Dat je niet denkt, oh, ze hadden dit niet of dat niet. Nee. En je kunt hier nooit zeggen dat je geen keuze had. Nee. Nou, dat is fijn om te horen. Even kijken. Ik denk dat ik volgende week weer kom. Ja, gezellig. Zo. Hoor je net, daar heb je ook nooit genoeg van? Nee, zeker niet. Zo. Kijk nou. Oh, wat schattig. Zo. Even kijken. De handschoenen. Er zijn meer dingen voor de paarden dan voor mezelf, maar Ja. dan is het ook half voor mij. En de broek. Zo.